heb het dan zover willen laten komen. Oh nee? Nee. Wat wij jullie geflikt hebben, daar stond ik echt niet achter, Corny. Maar je hebt het ook niet tegengehouden. Oké, misschien ben ik een stappeling, maar ik wil wel dat je één ding weet. Mijn liefde voor jou, die was of die is oprecht. Zonder bijbedoelingen. Corny, ik vind je fantastisch. Het was allemaal één grote vergissing. Er is maar één man waar ik zielsveel van heb. Ik ga Jacob vertellen wat er tussen ons gebeurd is. En misschien is het verstandig als je dat ook gaat doen. Want te veel mensen weten er al van. Connie, kom nou wat eten. Ik weet niet wat je allemaal van plan bent, maar die taxi is over een half uur hier. Het is bijna klaar. Wil jij wat drinken? Nee, ik heb al. Ik kap eens even. We gaan maar een weekendje weg, hoor. Volgende keer mogen jullie ook mee. Maar wat er gebeurde vanmiddag? Ik loop het kantoor in. Er staat die oude heks van een Emma daar. Een beetje met Fleur te kletsen. Je houdt je bek! Wat is met jullie aan de hand? Tja, wat is er toch allemaal aan de hand, zeg? Dan moet je mama vragen, want die heeft je wat te zeggen.
Nou, zeg het maar. Ik ben met Max naar bed geweest. Het is 1 keer gebeurd. Het is zo stom. Vind je? Ja. Je moeder is hier vanmiddag langs geweest. Oh? Met een heel vreemd verhaal. Oh? Oh, over Fleur. Maar dat wist je toch? Nee. Het ging niet over Fleur, dat wist ik. Een ander verhaal, wat ik niet wist. Over jou. Oh. Wat moeit ze zich mee? Dus het is waar. Ik wil dat je nu precies vertelt wat er gebeurd is. Zij is iets over Connie en mij. Ach, het is nou de benen haar eigen schuld. Ze heeft mezelf gevraagd om Connie in te palmen. Omdat ze wist dat ze een zwak voor me had. En dat konden we dan zakelijk goed uitbuiten. Ze heeft mezelf beloofd om weer directeur te worden. Als ik die deal eruit wist te slepen en toen is het een beetje uit de hand gelopen. Ja. Ja, ik ben stom geweest. Ik heb alleen maar aan die werf gedacht en niet aan jou. Ik wou het je ook niet vertellen omdat ik je geen pijn wilde doen. Ik dacht, die schuld die neem ik alleen wel op me. Wat is er gebeurd? We hebben gezoend. En we zijn met elkaar naar bed geweest, 1 keer. Ik ben blij dat je het zo eerlijk vertelt. We moeten geen geheimen hebben voor elkaar. Trouwens, ik moet je ook iets vertellen. Ik heb het ook gedaan. Wel meer dan 1 keer. Met Borkus. Heb je nou je zin? Je ziet wat er gebeurt, stomme trut. Ik kan er niks aan doen, oké? Okay? Ik kan er niks aan doen. Ik, vuile egoïst. Samma, de taxi. Thank you.
We kunnen dit toch samen oplossen? Wat als het weer gebeurt? Wat als... als een van ons weer in de verleiding komt? Wat dan? Ja, dat kan altijd gebeuren. Ik bedoel, dat is hiervoor ook gebeurd. Maar... als we nou gewoon eerlijk tegenover elkaar zijn. Ik bedoel, dat is het belangrijkste, toch? Is dat het belangrijkste? Eerlijk zijn? Ja. We moeten gewoon afspreken dat, mocht het nog een keer gebeuren, dat we dan elkaar alles vertellen. Als jij dat wil. Dus, als ik het goed begrijp, als jij... of ik iemand wil of heeft, dan zeggen we het eerlijk tegen elkaar. Dat bedoel je. Nou. Ik doe wel even op. Blijf met je poten van mijn vrouw af. Ik stuur de politie op je dak. Moet je doen. Max. Jezus. Dat is zo mooi. Dat is hartstikke mooi. Ik ben er ook wel uit. Ja, oké. Nu schrijf ik dat even op. Jongens. Oké. Hé, we gaan sluiten. Wat moet je doen?